Yo. Hoi. Hoi. Yoo-hoo! Supernova, where are you? We can't hear you. Oké, doei. Ik ben er zo. Ja, is goed, jongen. Ja. Hoor je me nu? Ja, nu heb je je geluid aan. Ja. Hebben ze alles weggehaald? Ja, die ambulance staat er nog. Land Rover, alles weg. De Land Rover is weg. Golf is weg. En Pala's zijn weg. Die andere staat er nog. Die, wat is dat? Ambulance. Ja, die lelijke ding. Een soort van Volkswagen iets is het. Waar staat hij dan? Hierin ook. Nee, dat is zo'n gekke oude auto dat. Ja. Waar staat die ambulance dan? Oh, die staat hier. Alle coachloks eraf. Ja. Ik denk dat die ene is bezig geweest. LJ. Ja, LJ, ja. Let's go there. Gonna got some revenge. Maar ik zou niet weten waar die is. Er is nog één iemand online. Dus. Hebben ze alles weggehaald? Nee, hè? Nee. Alle belangrijke dingen, denk ik. Maar hier stond ook iets. Alleen wat stond hier? Naast de haard. Oh, de open haard stond hier. De open haard, ja. Die is weg. Tyfuslijst. Ja, dat is die LJ. Die heeft ons geholpen aan al die auto's. En is je nou mee gestopt? Hè? Ja. 27. Ja. Oh, hier moet Ja. Hebben we nog Ja. blocks, ja toch? Ja, ja. Maakt niks uit. Ach, het loopt aan het einde. Wacht even. Ja, is goed, jongen. Ja, wat doe je, jongen? Maar ze hebben zeker wel alles gepakt. Alles is weg. Ho, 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 ho.
Wakka, Yo. Gino's. Ja, ze hebben inderdaad alles meegenomen. Ook al loot en zo. Nee, dat niet. Niet alles, maar wel alle belangrijke dingen. Nou, dat zou ik eens niet. Ach ja, dat is gewoon LJ, want hij heeft alle codelogs lagen eraf. Er zat Ja, geen codelog nergens meer op. Wat gaan we doen dan? Ja, niks. Kan je niks doen. Want als wij zeggen Nee. van hij heeft dit gedaan, wat denk je dan? Snap je? Oké, wat gaan we nog op de server doen dan? Dat weet ik veel. Ach. Beetje ouwe hoeren. Even kijken of ja, ik weet niet waar die zo zitten. Met zijn shit. Ik zou het echt niet weten waar hij gestationeerd is. Hey, nee, ik ook niet. Maar ik denk dat we Boris maar eens even gaan opblazen. Nou, we nog zorgen ervoor dan. Ja, want ik was zo slim geweest om alle bommen mee te nemen. Toen ik uitluchtte. Oh, goeie zaak. Ik ben zo terug, wacht even hoor. Nou, zo is het. Maar dat is wel een aanrader. Dat je wel ja. Ik kreeg al een appje van Mike op mijn ding. Oh, dat is wel echt. Kijk, dat is niet leren. Ik weet dat het van nodig is, maar dan is het Yo. Yo. Zijn ze hier nou gewoon naar buiten gebroken van deze kant, zo? Ik ga op de fiets naar LJ fietsen. Waar is LJ dan? Volgens mij hier een stadje hier verderop, zei hij. Is je verderop? Ja, als je hier Welke? eruit gaat, linksaf. Volgende stad linksaf hier. Zie je Svetlojarsk of zo? Even kijken. Ja. Dat is niet zo ver. Ja, man. Dat was sick, ja. Dus gewoon auto gaan. Hm? Dus gewoon met auto gaan. Ja, dan zal ik met de ambulance gaan. Ja, toch iets. Ga daar niet heen lopen, dat begrijp ik. Nou, gaat zijn fiets toch? Ja, thuis. Ah, een kutstreek hoor. Oh, de deur weer open.
Waarom zit die fireplace hier ook eigenlijk? Fireplace. Ja, maar de fuck staat hij hier? Die mijn nieuwe fireplace. De deur weer dicht. Ja. Ja, alle zombies hier. Ah, ze hebben die fireplace hier uitgehaald, man. Ja. Die hebben ze Jongen, meegenomen. teringlui is... Nee, die staat buiten, staat die, man. Echt waar? Hoi, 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 hoi. Oké, wel een tankstation. Ja. Jezus. Links. Grote weg over links. Grote weg dichtst bij het mensen. Hele verkeerde kant op, volgens mij. Dat hebben ze nou echt meegenomen, alleen nou, alle sparkplug hebben ze ook mee, zie ik. Teringlijst, jongen. Hoezo? Wij doen het toch ook? Dan gaat hij niet weer terug doen. Oh, Ik ben zo, hij heeft zelf geholpen met die zooi hierheen brengen en dan jat hij weer terug. Dat weet ik van meerwaarde dan. Onzin. Maai me hier heen, ja. Idioot. Ja, daar ben ik weer. dag vriendjes. En vriendinnetjes. Ik heb even een ticketje ingeschoten, jongens. Wat dan? Van die tyfusleier, het had alles meegenomen. Ja, maar dat gaat niet. Nee, dat heb ik niet gedaan. Ik heb gestuurd van luister. Ik weet dat de serverwipe er bijna is. Maar ik heb geleerd dat er oude admins zijn die nog steeds spelen op deze server en die admin rights hebben. En ze hebben alle die codeloos kunnen verwijderen. Ik zeg het interesseert me allemaal niet. Maar omdat season 3 is weg is. Oh, Maar check nee. al die old admin rights. Ja, het heel de ambi aan de kloten, let maar op. Oh nee, dat gaat als laatste uit, hè. Oh, nee. Scheisse. Ik ren zo tegen die. Oh, Oh, Vlad is gelijk aan het typen. kut. Sorry. Rij je weer tegen iets op? Ah nee.
Jongens, Mijn spel lijkt ook vaak maar. Oh, kijk hier. Ze wilden nog terugkomen. Ze hebben hier die bus volgeladen met... nee, dat had ik gedaan. Ik had Weapon alles in die bus kits. gedaan. Ah, Ja, ik had alles vol gedaan, maar ze hebben alles eruit gestolen. Maar ze hebben ook hier die halve deuren eruit gehaald, zie je dat? Ja, ik zie het, ja. even kijken hoor. Maar het gekke is, ze zijn er overheen gesprongen Ah, met die kut. bus. En ze hebben vanaf binnenuit hebben ze hem opengemaakt. Sparkplug is ruined. Ik heb Sparkplug, waar ben je? Ja. Even kijken, waar ben ik? Ik was zo slim om alle bommen te houden, mee te nemen. Ik ben bij Alle spijkers. Grubjescali. Daar dat Je bent niet... dat meertje daar. Maat, mokerver ook. Nee, dat valt Waar? wel mee. Oké, hij is waar. Net voorbij die ja. vuurtoren daar rechts. Als je op de map kijkt. Vuurtoren, Naar vuurtoren. naar het noorden toe. Via de kust. Naar boven. Ja. En dan zie je daar rechts Och, een vuurtoren. wat doe je daar helemaal dan? Ik vind naar LJ toe. Even kijken of Nee, maar er LG... is. Nee, maar die is daar niet. Er is dat één is, iemand op de server. Ja, dat is Sandwich, bedoel je? Ah. Nee, Oh. deze stad hier. Hij zei dat hier bij Svetljorsk. Nee, hij zit in Riffy. Bij de vuurtoren zelf. Dat zei hij. Ah, oké. Dus dat ben ik Maar- nog te ver. Ja, maar hij zei op een gegeven moment, nee, ik ben daar geweest. En dat bleek helemaal niet mijn stad te zijn of zoiets, had hij het over. Even kijken, ik pak die Tyfus batterij er leien. even uit. Oh, ik heb nog een batterij bij, wat kan dat dan? Oh, en een band is kapot ski. Huh? Ja, er Pristine. zit een reserve in, denk ik. Is dat Oh, een- je hebt die bus. Ja, dat is de reservewiel, die zit bij de... Ja, die is kapot. Die reservewiel is kapot. Die Ah, kan je het er staat niet wel onderuit halen. pristine. Hoe heet die bus ook alweer? U De nog wat of zo, toch? UAZ 45 2A. Ik had een wiel daarvoor, maar als ze die niet mee hebben genomen. Ja, die hebben ze meegenomen. Ah, klootzakken. Ah, misschien hier nog trouwens. Ik ga hier even kijken. Ja, ik kom teruglopen dan voor de Sparkplug. Verdammt nogmaals. Even kijken. Nee, hier ook niet. Hier ook niet. Kerel, kijk uit. Ze hebben een berentrap hebben ze opengemaakt. In de andere ruimte. Welke andere ruimte? Waar die auto stond. Oh, ik Nou, heb schiet nog een die- wiel. Nee, maar die wiel is bij waar de reserve, die zit daar. Oh, je kan nog wel rijden dus. Ja, Oh, oké. Ja, loop er maar overheen, Pik. Dan geef ik je zo wel een splint. Ja, hoe je het doet, hoe je het moet hè jongens. We hebben het Ja, ook gedaan, dus ja. That's the game. ja. Oh, wacht even, ik moet naar die dingen toe. Naar de... Ja, ik kan ook naar jou toe komen zo, maar ik heb een kapotte... Nee, radiateur. ik kom er wel aan. En ik ga met de fiets en die fiets kan ik dan weer erin doen, toch? Als het goed is. ja, zeker. Volgens mij wel. Ja, nou laat je hem achter. Maakt nu niks uit. Bicycle, bicycle. I want to ride my bicycle. Wat ben je aan het doen, Niels? Kijk of die beertrap af kan laten gaan. Oh, Je kan hem ontmantelen als het goed is met een screwdriver. oh ja. Die heb ik wel in de hand ergens. Of in mijn dingen. Een radiateurtje erin zetten. Een scoop draait, liggen daar. Dus, oh, mijn game lijkt wel heel erg, man. Heb ik al die shit mee, die mats meegenomen. Zie ik. Thanks for the report. We are already looking into this. We suspect he might using some cheats as Steam ID isn't added to VPP admin tools.
He should not be able to open the remove logs. We have banned his account from the server at the moment. We will further investigate. Ja. Nice. Hey, weet je hoe je FPS trouwens hoog krijgt in Daisy? Dan moet je vertical sync uitdoen. Oh. Vertical sync uit doen. Ja, als je vertical sync uitdoet, dan gaat de FPS bij mij van 60 naar nu 80, 85, 90. The fuck, V-Sync disabled. Die sync, ja. Yes. Continue. Ja, de rest Nou, heb niks, ik... wordt niks beter man. Bij mij niet wel. Niet bij mij wel, als ik vertical sync aan. Maar ik kan hem niet ontmantelen of zo, die ding niet. Nee, niet met een schroevendraaier. Nee. Kan je er ook niet op schieten? Nou, ik heb geprobeerd, dat deed ook niks. Ik zal even een bugshot doen. Oh, nee. Doe wel. Nou, dat Is wel- god leuk Ruined. doen. Ruined. Hey, kom, we gaan snel met je base leeghalen man. Dit is ook fucking veel bommen. Ja, maar ja, dan moeten we onze bommen opmaken voor die. Boeien. We kunnen daar wel even in gaan. En wat te doen in ieder geval. Ik ben even die auto aan het fixen die hier staat in Knakending. Kunnen we daar ook weer rijden. Knakending. Ja. Hij die niet gezien die Jawel, Knakending? dat zeker. Oh. Het lijkt wel een soort van, ja wat is het? Een kadetje met een achterkant. Ah, ik weet niet. Nee, Season 3 moet wel komen man. Dat is wel beter. Maar ik vind het spel wel leuk, alleen nu heb je zo'n beetje zo'n kansloze dag, weet je wel. Wat dan? Ah, dat maakt er niet uit, jongen. Dus boeien. ik weet gewoon niet zo goed wat ik moet doen. Ja, gewoon nou even een sandwichje overhoop knallen en al dat soort dingen. Ah, dan zie ik echt no reaction. doe maar- maar die- Doe me even. Van nee, ben je thuis? Ik heb nog even 1 bommetje nodig of zo. En dan gaan we erheen en schieten hem door de kop heen. Laat hem wel eerst even alle deuren openen. Dat is cool. Dat vindt hij leuk, hè? Oh, dat is. We got. We got scammed, I guess. All of our cars are gone. Hij zit te lachen, want hij hoort daarbij. Prima man, schrik me helemaal kats overhoop die vent. Hier, ik ben er alweer. Kijk, ik heb mijn sniper bij me. Ja, zegt hij. Zeker, echt geen twijfel dat die vent kapot schieten. Maar ik altijd al doen. Toch niks meer te verliezen, toch? Waarom heb je zo weinig FPS? Ik snap het niet. Oh, mijn militaire 4 key is ook weer. Oh nee, niet. Die heb ik nog wel. Wat zei jij, maat? Mijn FPS niet hoger dan 80 gaat. En het maakt niet uit wat ik verander. Hey Pik, waar ben je met je Spark Plug? Hier. Ik ben even die andere auto aan het fixen. Hallo, mechanic. Hallo. Ja, ik dacht al die pristine sparkplugs, die neem ik mee in de zak. Voor als we alles hier gestolen wordt. Nee, Dat is maar goed dat ik het gedaan heb. Nee, heel goed gedaan, Pik. Alright, let me take the bicycle. Ja, ze hebben wel de 2 meest kutse auto's achtergelaten. Nou, is dat. We gaan ze terughalen. Ze hebben mijn golfje gestolen. Kutzooi. Ja, maar goed, hij moet ook ergens staan, dus op zich. Ja, Nou, ze hebben in ieder geval wel wat achtergelaten. ja, Lijkt me dat wel dan zeker. weer wel. En wij laten
Wij laten bijna niks achter. Als het kan, niks, nee. Hey, er komt Die iemand komt eraan. Ja, dat ben ik. Op de fiets. Oh, jij gaat weg. Ja. Oh, Wat is er nog meer kapot aan die auto dan? Alleen de sparkler was ruined. Oh, Oh, ga ik weer de verkeerde kant op. Echt waar. Waarom kan je met deze fiets niet achteruit? Ik snap het niet. heb je wel eens een fiets gezien die achteruit kan dan? Nee, maar je kan toch achteruit met de voeten? Oh, zo, ja, inderdaad. Dat is wel inderdaad, ja. Nee, helemaal goed. wat maakt die fiets lawaai, hè? Jezus. Ja, hè? Dat is Ja, jong. nergens op. Tering. Zodat er een vliegtuig bij kon vliegen of zo. Nou, kom op met die auto. Zet mij maar af in de buurt van... Kerel, ik heb een lek, gek. ja, Het staat nergens op. Oh, oh. Oh. Moet gewoon een betere server hebben. Wij hebben toch ook op de Saviors gespeeld, Daniel? Ik ga niet eens uitstappen door de... nee, maar ik kan niet eens mijn eigen wapens aanklikken die ik wil hebben. Wat is aan het doen? Oh, hier. Helemaal niks. Nou doet hij weer. Huh? Ik heb Nou helemaal staat de Bij mij auto ook. weer daar. Maar precies hetzelfde. Nou staat de auto hier. Ik heb nergens last van, hoe kan dat dan? Ik kan niet eens... Ik kan helemaal niks. Ja, dat is onze basis dat iemand bezig is. Ja. In de buurt van ons. Misschien Ja, zijn ze of je terug aan hebt het kijken te veel- wat er gebeurd is. Je hebt veel dingen Oh. opgestaan, dat kan ook. Nee, de deur gaat open uit niks. Ja, daar zijn iemand bezig. Het spookt daar. Hello, is somebody here? Ja. Yo, Vlad, are you checking? Oeh. Staat stil. Even kijken of iemand te horen lopen. Nee, admin hoor je niet hoor, als die invisible modus heeft. Nee, nu kan ik alles weer doen. Oh nee, niet trouwens. Nee, laat maar. Maar iemand anders is ook nog bezig. Hoeveel 8 vast mensen- 4 jaar is aan het typen. Iemand is aan het typen. De... Waar? Ja, dus Discord waarschijnlijk. Nee, niet. In-game. Dus ik weet niet hoeveel players er in-game zijn nu. Ze zijn met de server bezig inderdaad. Ik weet niet wat ze aan het doen zijn, maar ze zijn bezig in ieder geval. Zijn jullie nog? Ja, sorry. Ja, Oh. hij is aan het typen. Hij zegt, he's not even in the system. I'd say he's hacking. Maar hun als jullie in het systeem bezig zijn, kunnen niet spelen of zo? Hoe zit dat? Die lekken me namelijk helemaal de pan uit momenteel.
Terug. Wat zei je nou precies? Kerel, hoeveel gun cleaning kits kun je hebben, pik? Dan? Ja, die hele bus volgestoten hier. Oh, echt? Nou moet ik ze allemaal sorteren dat ik ruimte kan maken, joh. Ja. Die allemaal overhoop. Maar ik kan mijn fucking dingen niet wisselen, mijn wapens niet wisselen en zo nu. Moet je even in en uitloggen, of uit en inloggen. Slaat er nergens op. Ja, omdat zij net misschien bezig waren. Ja, nog steeds geloof ik, zijn ze bezig. You were kicked off the game. Play with Sim, you were user already in the game. Dus- Kenny. Ja. What's wrong with the server at the moment? Ah, kut. Not sure, but we are on investigating. We'll update shortly. Yes. Zo. Jezus. Bij de auto al niet. Wie? Jij. Ik ben alweer aan het rijden. Waar ben je aan het rijden? Naar het volgende stadje. Maar ik heb gekeken of het echt klopt. En met de PUB. Even kijken wat daar loopt en dan kom ik weer terug. Nou, toch niet. Misschien kan ik hem even afzetten bij waar Sandwich bezig heeft. Kan je ook In de buurt in ieder geval. Misschien in de buurt even in ieder geval. Kijken of die online is. Je maar 40 euro. Zeg nou, 40 euro. Ik zeg, dat kan je zo ook afzetten. Oh ja. Gisteren gedaan, teringlijn. Nee, dat kunnen we nog wel spelen, dat spel. Bij jou loopt die vloeien, bij Frans helaas. Nou ja, dat is Bij kut. Daan loopt die ook vloeien. Oh, dat is raar. Ja, want die kaart die Daan had, was eerst van mij, dus ik weet hoe die speelt. Ik had Zo, gewoon ja. alles op extreme op die kaart. Nou, het is niet alleen je kaart, hè. Een stukje werkgeheugen en zo en de rest. En je processor. Ja, tuurlijk, maar dat heeft Daan. Hij
naar de Ik weet niet. Ik heb geen idee wat hij precies heeft zitten. Ik weet niet eens per se. Daniel, wat heb je in je PC zitten? Daniel is even weg, geloof ik. Rivers End hebben we wel eens op gespeeld, of niet? Rivers End hebben we ook wel eens op gespeeld, toch? Wat is dat, Rivers End? Ja, dat is ook een server. Oh, Die ja. Rivers End Ja, ja. Organic RP. Die is Ja. gewoon druk. 37 man zit erin. Hoeveel? 37. Nou, die kunnen we ook spelen. Maar... Die is Welke drukker als map dit in is ieder dat? geval. Eén nog. Eén nog, dat is volgens mij Livonia. Weet ik niet. Ja. Die is gewoon nu druk. Daar zijn we ooit een keer mee begonnen. Tenminste, voor mij ben ik daar begonnen. Dat is gewoon een Organic RP server. Ja, die hebben we ook gespeeld, klopt. Lay down, bitch. Wie staat nou mee in de auto dan? Ben je weer terug, maat? Nee, hij staat daar gewoon. Of was hij uitgelogd? Nou, maar in één keer wordt een auto gestart. Ja. Oh, hij gaat nu online sandwich. Sandwichje. We horen jou niet, vriend. Nee, ik We horen hoor jou niet. Als die praat, maar hij praat ook niet, want Ja. ik zie zijn ding niet oplichten. We horen jou niet, Daan. Zet me even af in de buurt van sandwich, hij is online nou. Horen jullie mij nu? Ja, Ja, nu wel, ja. Oh. What the fuck, zit heet tegen jullie te praten? maar Dan dan ben gaan we je... naar buiten, man. Maar sandwich komt online, dus hebben mij in de buurt af. Maar nee, ik dacht dat Sandwich het misschien was, maar hij is het niet. Dus dat is ook niet waar. Die kunnen we beter even bewaren dan. Nee, ik schiet me gewoon kapot. Goeie. Maar wat wou ik zeggen? Ze hebben net alles uitgezocht, wat het was. Ja, ja. En die LJ is dus gewoon één hele grote vieze hacker. Ah, Ja. Hij is geen admin geweest, nooit. Het is iemand die een hekel had aan de admins. Waarschijnlijk. Oké. Ja. Dus hij heeft ons er ook in gelegd. Fictief gelijk. Oké. nou, hebben we dat ook weer meegemaakt. Hè? Ja. Waar is Fransje? Maar Waar is hij- slaat hij dan? Ik weet het. Die jongen is de laatste tijd ook niet zo lekker. Heel erg Ja, moe. klopt. Ja, dat zal beter gaan. Ja, kijk, ik zeg je eerlijk, hij heeft speciale medicijnen, toch? Die jij eigenlijk ook zou Dat is krijgen. niet alles vertellen op stream. Nou, hè? Niet alles vertellen op stream. Oh, ja, Hij is ik ben prima. nog steeds- Ja, ik ben nog Stream is steeds- ook nou. Oh. Dat ik niet eens zeg, nee. Nee, Oh, hij heeft gestuurd trouwens. Daarom zeg ik het. Ja. Nee, ik moet iets zeggen. Oh, ik dacht hier neer even. Maar ik kan zo even als je je verhaal kwijt bent, kan ik even Ja, ik kom later anders. Ja. geluid uitzetten. Oh, dat kun je gewoon uitzetten. Nee, is niet belangrijk. Maar hoor. ik Dat snap ding- wat je bedoelt, het is gewoon lastig. Hmm. Ik weet het, denk ik. Nou, ik ben net Ja. mijn ding Kijk, begonnen, ik- dus, Ik weet niet wat er is, maar ik ga ermee stoppen hier op deze server, man. ja, we heeft hadden geen het net zin. over, Rivers End, hebben we ook gespeeld. That's the plan. Need to let the guys build the new season first. Not gonna rush it again. Nice. Nee, Thanks, man. Rivers End. Ja, maar ik vind dat zo'n
Zo'n kutmap man. Livonia. Ja, ik weet niet wat dat is. Ik heb daar geen... Ja, deze wel. Ja. Kijk, als ze de is nieuwe nieuw map nou? hebben, Ben je al naar Sandwich? Nee, ik val buiten. Oh. de nieuwe update van die map, die is wel iets beter. Oké. Ja, ik weet niet. Ik vond het niet zo, weet je wel. En ik zag ook dat hun heel veel... Komt die aan hoor. Maar ik zag dat hun ook heel veel problemen hadden, Pik. Ja, de Represent. Ja, veel onderling gezeik en weet ik veel. Heel veel mensen zijn de server uitgegooid. Kom open die deur af met je middelvinger. Kerel, het regent er hard, gek. Hier, hè? Buiten, ja. Mm. Ziek. Lekker. Zo, even het geluid zachter. Kerel, ik heb zo'n POX-file. Vial of zoiets bal. Die ga ik buiten gooien. Nee, die gooi Heb ik je? in Zo'n sandwich. groene bedoel je? Zo'n groene? Ja, zo'n groene ja. Ja, dan moet je, dat is echt zo'n gasding, hè? Ja, ja, zeker. Oké. Heb je bommen bij? Ja. Boom, boom, shakalaka. Nee, maar we moeten gewoon zeggen tegen, hoe heet die? Sandwich van luister, ik wil iets hebben of zo. Dan ga je naar binnen van, we hebben niks meer. Mogen we misschien voor jou wat dingetjes hebben? En dan knallen we hem overhoop. Nee, Nee, maar hoeveel ver af? Hoeveel ver Maar af, ik, jongen? ik vind ook niet dat we dat kunnen maken, man. Nee. We hebben hem ook in het begin en alles. Sandwich, Maar hij is vaak nog nooit over die auto geweest, man. God, mijn hele auto gegeven, moet je Dat kijken is of die, hij gloed heeft. En die nou ene, heeft toch? die auto niet meer. Nee, maar hij speelt tactisch. En daar kan je hem niet voor blamen, snap je? Dat Ja, met ik speel Mr. T, tactisch. Ik toch? moet spullen terughalen. Is dat Sandwich? Ja, ja, zeker. Mr. Dat is T. hij, ja. Ja, maar Ja, dat is ja, een en goede ik- gast, joh. Ja, maar ik kom mijn spullen terughalen. Als rente voor de auto. Maar weet je wat het is? Hij speelt gewoon tactisch. Hij geeft gewoon elke keer wat. En wij zijn van die Mongolen geweest. Oh, hier, neem maar een auto. Neem dit maar, neem dat maar. Hier. We gaven alles mee, weet je wel. Ja. En hij denkt kassa natuurlijk. Als ik nou even rustig aan doe of wat dan ook. Sportclub. Dank u. Hebben ze nog meer afgebroken hier trouwens? Alleen, oh, ze zijn hier alleen deze afgebroken om Kijk. te kijken in de watchtower natuurlijk. Kijk deze scope. Kijken of we nog meer op Niels. het dak hadden. Kijk die scope. Ik doe wel teken, maar ik heb hem helemaal niet. Jawel, hij zit in je inventory. Als je, denkt, Als je iets van de grond ja, meteen in je hand wil, moet je F inhouden. Night Vision. Op een scope. Ja, Night Vision. Aan het vision. Een vet ding, joh. Kijk hoe groot dat ding is. Dat is wel echt fucking huge, hè. Kijk, als je F inhoudt, Ja, pak die meteen in de handen. En als je ja, dat weet ik. Maar ik had je mijn handen vast, dat kan er niet, hè. Oh, je had een pistool in de hand, ja. Ja. Ja, dan moet je dat niet doen. Zo, hè. Oh ja, maar ze gaan de hele server opnieuw installeren. Niet alleen een update of wat dan ook. Oh, misschien wordt die beter dan, ja. Ja, want ze krijgen fout achter fout en dit en dat. Dus ze zijn aan het wachten tot de patches uitkomen. Dat ze dat allemaal kunnen oplossen, weet je wel. Hmm. Ik zeg maar, je moet gewoon de hele server opnieuw installeren. Gewoon van begin af aan. Want update na update wordt zo'n ding alleen maar kut. Dan krijg je alleen maar errors in de logs en weet ik veel. Die zeiden ja, dat klopt ook. We zijn daar ook mee bezig. We maken alles helemaal opnieuw. Maar we gaan het deze keer echt goed doen, zeiden ze. Ja, we zullen zien, want ik vind What the fuck voor is de rest dit? is alles wel fijn hier. Ik heb een armband.
Northbound admin in mijn kast zitten. Misschien moet je dat even aan hen doorgeven. Dat is bijzonder, hè? Ja, daar maak ik Hier. even een foto van. Jij zit gewoon zelf te hacken, jij, maat. Ja. Nee, joh. Ja, Dat kan toch niet, jongen. Iets met werk. Dus wat gaan we doen? Ik heb dopamine nodig, jongens. Maar niet heb zo'n jij dopamine. Dopamine. Ik heb fentanyl, pleisters. Ja? Ik moet wat doen hebben, anders dan go offline. Ik heb niet zoveel te doen hier. Stuurt die smiley. Ik stuur een Wie? fotootje naar hem. Ik zeg, ze hebben deze armband achtergelaten in mijn lokken. What a wanker, stuurt hij. Tyfusklei, jongen. Tweede keer dat hij mij gewoon vernachelt. Een hacker. Beetje toch, jongen. Die kloothackers zijn het allemaal. Oh. Kunnen er maar 7 kogels in die R12? Wat een ellende. Wat is een R12 dan? Die shotgun. Oh. Maar goed, die shit moet er ergens staan in die auto. Dus wees je allemaal het water in gereden. Ja, ik heb weer dikke Oh. lek, jongen. Wat is dit nou, joh? Wat zei je, Erdal? Ja, misschien dat ze hier in de buurt nog staan. Ja, hij kan niet in zijn eentje op auto's wegrijden. Nee, daarom. Dan moet ik eerlijk zijn, ik heb gisteren nog niet ingelogd. Dus ik weet niet of ze er gisteren stonden. Maar... Had ik gisteren ingelogd? Ja, eventjes toch? Volgens mij wel. Nee, we hebben gisteren wel ingelogd. Speelband. Ja, wel, ja. Ja, gelijk, ja. En toen stond alles er nog. Ja. Ja. Ja, En dan moet het in de buurt staan, man. ja, dan heeft hij alles het water in gereden. Dan kan hij dat niet zien of zo? Die flat. Waar die auto's nu staan. Wie schiet nou weer dan? Ik, Ah. Dus kijk, niet vallen. Je snel niks weggaan, man. Ik vraag het niet aan hem. Ja, ik zit nou met iemand anders te typen. 8 FT Fiets Sativa of zoiets, weet ik veel. F de... Nou, weet ik veel hoe je dat schrijft. Ik heb gevraagd, can you check where my stolen cars at? Hier weet me nooit. Ik had trouwens ook 2 autosleutels gevonden. Green vehicle key. oh, nice. En een purple vehicle key. En ik zou niet weten waarvoor het is, maar die zijn assigned aan een auto. Hmm.
Is dat niet misschien die ene rode golf geweest die we niet op konden krijgen? In dat Ja, schuurtje. zou misschien wel kunnen zijn, ja, je weet maar nooit. Het regent hard, maat. Jezus. Ja, dat is niet normaal. Ben je buiten geweest, Amber? Ben je buiten geweest? Het regent hard. Het regent harder dan ik hebben kan. Harder dan... Harder dan er Hoe heet zo'n golf ook alweer? Gustav. Ja, Gustav die 2. is nice. Gustav. Gustav. Gustav 2, ja. Hey Gustav. Dat was de Ah, loodgieter die altijd ja, bij het bedrijf kwam. Vladimir. Gustavo. Jacht op mich naar wattage. Hé, joh. We gaan er weer heen. Zombie. Daar is die priest. Hij gaat nog kijken waar de auto's zijn volgens mij. Welke auto was het? Ik zeg een Land Rover, Gustav, Impala's. Ah, tenminste. Oké. Lay down. En hij heeft niks bij. Hey, hier al in de bosjes gekeken? Hey, weet je wat, in een nieuw season wil ik Oh, gewoon dat we ook sandwich kunnen gebruiken, weet je wel. Mochten we hier Ja, nog- als vriend inderdaad. Ja, Slecht, hé. Legal. Hier staat niks, hè? Nee, Weet je zeker? ik weet het zeker. Nee, ik had 3 magazines. In de bush is niks. Zijn auto's aan lokaliseren, dus ja. hij is nu aan het typen. Oh, ik ben benieuwd of ze wat kunnen... Oh, we can't give those. I want them all back. I want them all back, or we won't be back on the server anymore, man. We're the only one. Zeg maar dat ik aan het streamen ben, Pik. Met de naam van hun server in. Oh, trouwens, ik kan die op de Noordbound. Ding Precies, je doen. weet wel wie het is. Should we just outright ban LJ, also known as Redneck? Ja, He has been already. Noordbound. Zeg je nou? Redneck. Ja, dat was hem inderdaad, ja. Tyfusleier. Tyfuslaaien. Yo, ik heb de hele connection problemen. Kijk. Ik kan alweer de deur niet opengooien. Oh, toch wel. Wacht toe. Rebek. Ja. Ja, dan kun je die auto's vinden of niet? Nee, ik niet. Ja, ik zal wel even verder zoeken. Waar is Niels game dan? Oh, dus denk ik even iets doen, want hij zegt ik ben zo terug. Oh, oké. Ik zie hier in het bos eigenlijk niks kunnen vinden in ieder geval. Nee.
Ja, maar hij kan ze niet allemaal tegelijk hebben weggehaald. Kan niet. Nee, maar gewoon één voor één. Die kerel die heeft zoveel tijd, maar die heeft een hele andere tijdzone dan ons. Wij gaan 's avonds slapen Klopt. en dan ja. is het pas 5 uur bij hem, 's middags. Dus hij heeft gewoon de hele avond gehad om heen en weer te rijden. Hij woont in de USOV, hè? Dat is andere Ja. tijdzone. En het mooiste is, als het een hacker is, dan heeft hij ook waarschijnlijk een speedhack. Dus hij is gewoon heen en weer. Pop op, pop Oh op, ja. pop op. Snap je? Trouwens, Eh, dat is het, ja. Hij rijdt gewoon rustig. Maar zodra hij weer naar hier moet locatie, volgen de ja. auto, dan rent hij als een gek. Hey, ben jij dat? Ja. Oh. Don't be scared. Misschien heeft hij ze hier in een van die garages gedaan, dat kan ook nog. Oh ja. Maar aan de andere kant moet ik zeggen van, luister, onze basis is ook jouw basis, heb ik gezegd. Je kan gewoon pakken wat je wil. En dat soort dingen. Ik zei gewoon toen team up, weet je wel. Mhm. Toen zei hij, ja dat is goed. Ja, maar kijk, als het echt een hacker is. Kijk, dat die codes heeft en overal in kan komen, dat vind ik anders dan echt zo van die cheaters, weet je. Ja, Hier, een tire iron. pristine. Nee, badly damaged. Kerel, die stenen die hier liggen, die smallstones, die zweven gewoon. Boven de rails. Magic. Ja. Hey, ze hebben de open haard buiten neergezet. Ja, dat zei Niels al. Van, waarom hebben Oh. we hier neergezet dat? Ja, om er overheen te klimmen natuurlijk. Ah, zo, natuurlijk. Ja, maar Ja, hoe- ze hè? hebben... En daarom stond die ambulance ook daar. Hè? Ah, om over die andere dingen heen te... Maar hij had toch... We hebben toch geen double doors. Als hij dat is, kan hij overal inkomen bij ons. Nee, dat klopt. Maar ik had gewoon double doors moeten maken. Dat is dus een probleem bij hackers. Of Niels. Nee joh. Ja, A box of nails. Badly damaged, maar dat maakt niet ik uit. zou eens eventjes mijn spulletjes even weer leegmaken in dat ding hier. Gewoon hier in de trein, hè. Nee. Dan neem ik even wat gunnies mee. Wanneer ga je weer fit spreken? Ik weet niet, het is nou wat slecht weer aan de komende tijd. Oh, ja, ik heb zonlek, ik kan helemaal niks. Ik weet niet wat het is. Oh, nou zet hij ze er wel in. Ja, Jan een box of nails, hè? Ben je die nog? Jazeker. Die gaan we aan Sandwich geven. In ieder geval, ik heb hier losse pakken. Kerel, allemaal mes. Oh, ik word geteleporteerd. Ik krijg een Impala. Serieus? Ja. Echt, wat is hier aan het laggen, jongen? Wow. Hallo, hallo. Ja, nou ben ik zo aan het laggen. What's up? Oh man. Oh, I forgot to bring you the armband. Nice car. Yeah, thanks. Yeah, I hate those. Yeah.
Okay. Ah, yeah. Yeah. And then he came back. Yeah. Just ban him on everything, man. Ban him on Discord. Yeah, that's the Golf. A blue Golf I had. And a green Land Rover. How did you get all these cars? Yeah, it's really laggy. It's really laggy. The last, I think 2 weeks, 3 weeks, it's become really hard to play. We crashed a few cars. Those were pristine because of the lags. Yeah. Yeah. Are you the admin that's do the installs or not? Are you the main IT guy? Hello, can you hear me? Ah, okay. Darn. Are you the main IT guy that do the server in the restart? Yeah. Yeah, sure. Oh, I cannot. Yeah. Oh, wait up. What was it? Let me check. Where is it? Kerel, ik schiet. Oh, nice man. En 2 minuten later had hij zombie. Thank you. Dikke leg, man. Great. The are you the? Oh wait. Oh, really laggy. Are you the main IT guy here? Are you doing the server updates? Yeah. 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 Yeah, maybe that's. Yeah. No, it's already for a few weeks now. It's really laggy. Just told you, like, we had some pristine cars and we really crashed them because of the lag, you know. It's really hard to drive and it's always near, I think near bases, it's become laggier. Yeah, for sure. One moment. Yeah, okay, a moment.
Ik leg die box of nails in jouw lokken, ja? Bij die andere nails. Oh, hij is eruit.
Yo. Ja, een Hallo? beetje weer. Nee, niet. De dochter heeft er ergens last van. Wat dan? Ja, weet ik veel. Hij zit te nuilen in bed de hele tijd. Wat is Daniel dan? Ik weet niet, hij was met die admins aan het praten en Wanneer was het klaar? hij was geteleporteerd, kreeg hij een Impala of zo. Dus hij is nog Oh. heen. Ah, oké. Ja. Ik wacht even af wat er gebeurt. Misschien komt straks nog even. Laat even weten. Ja, is goed joh, rustig aan. Yo.
Pam pam para. Bro, this his brother or his son? Ben ik weer. Hallo? Ja. Ja, was ik weer. Ben je doen hem? Buiten. Waar de fuck is Daniel 1 dan? Ja, dat is een goede vraag. Is met die mensen in call of zo? Hij is gekidnapt. Moest jij aan het schieten? Ja. Is hij geteleport dan of zo? Ja, ze hadden hem geteleporteerd. Zou hij een pala krijgen of zo? Ben doen hem? Hij doet er zo. Gewoon aan het rondlopen. Ja, dat valt niks veel te doen. De zombies schieten. Gaat er water vullen aan mijn kantine vullen. Ik had net een box op Niels gevonden trouwens. Oh is. Ja, Bang hè? lay down. Ja, zal ik jou maar even neerschieten. Die lijkt hier is gewoon. Nou, dat is insane hè? Ik had net verder te schieten. En eigenlijk denk ik 10 seconden later poep, poep, gingen die kogels pas door de kop. Ja. Boven die toren zit die zo, niet correct snipen. Sheriff is steeds erin, hè? Zo is het gewoon. Daar is het gewoon, jongen. Gaan ze mensen schieten weer. Ja, nee. Zombies hier. Je bent in een huis of zo. Ja. Word je doof. Helemaal omsingeld. Waar zit je dan? Eh, Oh, ik zie je. Je zit bij de politiegebouw ergens. nee, hoe kan je mij zien? Ja. Nou, ik zie jou niet, maar ik zie alle zombies al wel rennen. Ah, oké. Ja, dat zeg je.
Grapje wel, jongen. Helemaal niemand hier en dan lag. Ja. Oh, je hebt echt veel zombies staan, man. Holy shit. Ik ga helpen, ja. Buitenaf. Wat ik kan zien. Ja, ze zijn al dood. You're too late, man. Ik zie je ook. Kan je zo door je hoofd poffen? Ja, doe Kibbing. maar. Doe dan. Ja, weet je zeker? Ja, hartstikke leuk. Nou, te laat. Oh, dat scheelt niet veel, man. Nou is mijn beurt, hè? Ja. Ik ben statisch, hè. Ik ben statisch. Ik wil een gebroken been schieten, eigenlijk. Ja, oké. We gaan een beetje redden. Gebroken been. Oh hier, shotgun. Wie wil er een shotgun? Waar ben je dan? Ja. Zie je mij? Zit Ja. in dat gebouw? Half, half. Hé joh! Een beetje even zitten schieten. Een schootje op. Hé joh! Ik schiet niet eens op jou, man. Zit jij in dat huisje daar dan? Sla daar vlakbij. Gooi die kools inslaan. Ik ga toch een buur opzoeken, hè? Er is een zombie voor de deur staan. Die schoot ik net niet. Zombies voor de deur hebt hij. Wat is die Daniel toch aan het doen dan? Weet ik veel. Zit je nog te schieten? Yo! Yo. Ah, daar is die. Kerel, hij bleef maar praten, jong. Wie? Maar hij was wel een hele aardige kerel. Ja, Die Vlad. Hij zegt van ja, we hebben echt fucking veel problemen nu met die server. Ze zijn nu in een testserver alles aan het proberen en aan het doen om het voor elkaar te krijgen. En ze proberen het zo snel mogelijk online te krijgen. En hij is degene, die Vlad, die probeert de hele tijd die John Shaft, dus die eigenaar van de server, over te halen. Zo snel mogelijk een wipe en dit en dat, weet je wel. Maar daardoor Ja. is het elke keer fout gegaan. Hij zegt, en deze keer willen we het gewoon echt goed doen. En niet verneuken. We willen gewoon echt een topservertje krijgen. Hij zegt maar, daarvoor moeten we wel nog wel een klein beetje iets meer leren van dingetjes en zo, weet je wel. ja dat Dus, is lastig hoor, deze server. Ja, dat zei hij al. Hij zegt, het is niet zomaar eventjes 1, 2, 3. Maar hij is dus degene, die Vlad, die alle mods verzint en maakt en weet ik veel. En hij wil gewoon ook echt hele super leuke spullen erin krijgen. Ja. Dus ja, dat duurt gewoon even. Hij zegt gewoon, hij heeft gewoon even tijd nodig voordat ik dat allemaal voor elkaar krijg. Oh, Ja. Nou, wij Ik blijven heb echt wel zo'n trouw lag. aan een server, maar we kunnen ondertussen wel andere, totdat hier goed is, kunnen we een andere server doen en dan. ja, zeker. Oh nee, ik kan niet rijden met die auto. Door de lijk. Waar ben je Ja. nou? Ja, hij heeft mij geteleporteerd naar VMC Military Base onder Northwest Airfield. Maar ik kan gewoon niet rijden met de auto. Oh ja, moet- military base. Ik moet de auto neerzetten.
Want het gaat Anders niet kon werken. ik, ja, nee. Nee, jij kan ook niet rijden. Jawel. Er is zoveel lag. Ja, dat is wel veel lag. Dan moet je Ja, hij gewoon, zei, ik zag in de logs gewoon echt een zonlag. Hij zegt, dat heb ik nog nooit gezien. Ik zeg, ja, ik krijg ook elke keer die rode dingen in beeld, weet je wel. Hij zegt, ik heb je een sleutel gegeven. Je kan de auto op slot zetten. En dan Ja, kan je hem dat- laten ophalen. Dan kan niemand hem openmaken of zoiets had hij het over. Een speciale is wel sleutel. beter, ja. Ja, waar moet ik hem dan neerzetten, die auto? En dan kan je marker op de server zetten, hè, van... Ja, dat sowieso. Maar hij heeft gewoon gezocht waar er nu een auto gespand werd. Ik zeg je eerlijk, die zwarte Impala van ons, Ja. die heeft hij denk ik gecrashed. Want deze is teruggespand. Ja, ja, ik ook wel, ja. Deze is weer helemaal pristine, behalve de deuren niet die erop zitten. Die moeten we vinden. Ik zal eens even uitstappen en even kijken wat er allemaal... We missen 2 deuren. Headlight bulbs. Oh nee, hij is niet helemaal pristine. De auto zelf volgens mij wel. Ja, de auto zelf wel. Maar de deuren en de hoods en alles niet. Nou ja, goed. Maakt niet uit, die vind je wel. Maar ik snap nog steeds niet. Jullie zeggen hier staat die, hoe heet dat? Open haard, zodat ze overheen konden klimmen. Waar overheen dan? Voor die Ja, dat weet ik ook prikkeldraad. Kijk, ik had het zo gemaakt. LJ die kon die dubbele deuren niet openen, toch? Weet je nog, Niels? Ja, nou. Ja, daar Dus- was ik ook bij. Maar Oh, daar was je ook bij. waarom moeten ze hier Ehm, overheen klimmen dan om, Ja, omdat ze om hier wouden bij die natuurlijk watchtower te kijken. komen? Ja, om bij de Watchtower. Hun hadden zoiets van, misschien ligt daar nog wel veel meer, weet je wel. Maar het is daar beneden open, of hebben ze dat opengebroken dan? Ja, daar hebben ze ook opengebroken. om hier terug te komen. Ah, ik wou het zeggen. Ja, want anders konden ze er niet uit. Stakkers. Van binnenuit kan je het openbreken, hè? Van binnenuit wel, ja. Dan Ja. moet je gewoon de Ja, hatchet oké. hebben en dan kan je eruit. Ja, was jouw kans, niet mijn kans weer? Maar ik ben nou terug aan het rijden. Ik rij gewoon rustig. Gewoon kalm wij zijn ook- aantikken. Wij zijn elkaar aan het overhoop aan het schieten. Oh. Weet je wat ik ga doen? Ik ga eerst even die auto neerzetten en ik ga eerst even een peuk roken, jongen. Er is gewoon een Re- zombie binnen hier, kijk. Het regent zo hard, dat Ja, is ik niet hoorde normaal. al iets, ja. Er is gewoon binnen die zombie. Mm. Hoeveel mensen zitten in de server dan? Of alleen Meer wij zelfs. drie? 5 Oh nee, er geloof ik. zitten er 6. Oh, 6 mensen, hè? ja. Nee, dan moet ik eerst terug naar de baas even dat ik een Omdat ik peuk aan het rook. streamen ben, hè. Ja. Dan ga ik hier nu naar binnen, Pik. Je moet hier nou, als er 6 mensen op de server zijn, zijn ze absoluut hier naartoe. Nee, ja. Wedden we wel? Ja, dan denken ze van... we gaan de rest van de auto's ophalen. Stream snipen, jongen. Dat is bekomen. Had je die bear Bij trap mij. gezien, Niels? Ja, ja. Maar hij is ruined, hè, dus je kan er gewoon overheen lopen. Ja? Ja, dat wist je niet. Dat is wel Nee, moeilijk. die heb ik net kapot geschoten. Ah, oké. Ja. Ja? Dus ga je. Echt zo, ja, ja. Ja, dus? Ja, hou eens op met dat geschiet. Un momento. Maar ik weer verkeerd. Oh ja, maar die LJ. Ja. Die is nu helemaal geband. Ja. En je hebt ook die, hoe noem je dat, die algehele software, hoe noem je dat ook weer, die anti-cheat beveiliging. Als je Ja, inlogt, zo- dan moet zo je zo'n bedoel. code indrukken, toch? Ja. Ze hebben bewijs hebben ze gemaakt. Ja. Hebben ze die geüpload naar die gasten. En dan wordt hij op alle servers wordt hij geband. Dat hij nooit meer wat kan.
Oh, dus je kan nooit meer DayZ spelen. Of een, Ja, dan moet hij een nieuwe Steam account kopen. Oh, ja. Dus hij moet gewoon een nieuw spel kopen. En dat doen ze gewoon, hij zegt van ja, als hij het weer doet, gebeurt het gewoon weer. Gaan we het weer uploaden. Goeie zaak. Ben je er al? Nee. Oh, jullie bedoel je, of wat? Nee, jij. Nee, ik rijd alvast een Crescino. Oh, joh. Ja. Ja, ik Dag durf niet meneer hard te Niels, dag rijden. Niels. Hoezo dag meneer? Ja, ik wil ook wapen. Nee, ik heb er nog één die ik moet vullen. Is er nog meer? Ga even naar dat. Ja, dat is nog meer. Wapen. Laatste 5 jaar in gevuld. Oh, Ja, maar maar het is deze, maar dat houdt het ook een beetje leuk. Als we meerdere servers doen, dan hoef je niet altijd op dezelfde te spelen en dan gaat het ook niet zo hard. Maar Rivers End kunnen we ook gewoon doen, hoop ik. Is daar nu alles weer een beetje oké? Weet ik niet. Ik zag net dat er waren net zag ik dat er 37 man op zaten. Nu Hoeveel? 59 zelfs. 59 man zit erop. Nee joh, nu alweer ja. Ja? Ja, want ze hadden weet ik veel hoeveel mensen in een fractie wat helemaal niet mocht of zo, toch? Ja, dat waren die rooster en zo. Oh, die zijn geband. Mhm. Dat meen je niet. Yes sir. Oké. Ik ga toch de wacht houden, jongens. Wat dan? Toch niemand. Voor het geval dat ze komen, je weet maar nooit. They will come, I'm a redneck. Ja, die redneck die komt sowieso niet meer. Maar wat ik wel benieuwd naar ben, heb je nog die sandwich gesproken? Ja. Wat zei je tegen hem? Ik kom later of zo? Nee, ik heb niet zo langskwam. Oh, ik dacht dat je dat zei van, hey, ik ben nu online of zo. Ik kom er zo aan of zo. Dat. Nee. Oh, Nou, hij kwam er zo aan, zei hij. Hij kwam zo online, bedoel ik. I was just hopping on the server. oh zo. Ik zie die boot zie ik gewoon niet door de night vision of zo. Fijn. Door die Echt? gas. Nee, door dat gasvolk. Oh, Nou, nou heb ik al eventjes geen lek meer gehad. jij moet nu ook gaan looten. Je hebt de admin heb je. Huh? Ja, zelfs onze vlag is gejat. Teringlaaiers. Hebben we nog fuck, flyers? Ja, die liggen in die barrel naast die main kast, zeg maar. Ja, je doen. Wat tyfusleiders. Er ligt nog zo'n politievlag, nog 2 volgens mij zelfs. Ze hebben ons ding niet gestolen, onze solarpanel. Nee. Jezus. Policia. Welke gaan we doen? De Dragon? Maar gezien, ze hebben bijna alle medicijnen gejat. Ja. Oh. Eentje te veel. Jezus. Komt ie aan, Niels.
Ja. Dat is even vlak dan. Ik heb hem gewoon eerlijk gezegd, hè. Ik zeg luister, het interesseert me niks. Hij kwam en hij zegt van, ik kan al die deuren openmaken. Ik zeg van, ik heb hem gewoon zijn gang laten gaan. Ik zeg, het interesseert ook niet dat hij het bij ons heeft gedaan. Ik zeg maar, dat je het weet voor een volgend seizoen, niet dat hij straks weer loopt te kutten, weet je wel. De vraag is waar is Lou nu heen, weet je wel? Ja, dat is het. Dat vroeg ik, maar dat wou hij niet zeggen. Of dat wou kon hij hij niet niet zeggen. Nee, dat kon hij niet zeggen. Nee, maar dat betekent dat het gewoon iemand die aan het spelen is heeft gedaan. Geen hacker dan, of wel? Ja, maar Jawel. er kunnen maar weinig zijn, man. Dan Ja, maar dan staat er Lou. als het een hacker is, kunnen ze Maar dat net heeft goed iemand zeggen iemand waar dat gedaan. doet. Ja, Maar dat kan zo. ook zijn, ja, misschien is hij ook bij Boris geweest en heeft hij met Boris weer, of nee, hoe heet hij niet Boris, maar hoe heet die andere gozer? Speelt niet. Sandwich. Ja, misschien Misschien heeft heeft hij hij wel wel met- alles gepakt. Ja, Ja, maar goed, snap dan je? ga ik nu kijken waar ze zijn bezig daar de spullen staan. Maar dan Ja, is hij, je pak kan gewoon naar hem toe gaan van luister, ik heb even wat bommetjes nodig. Kom Nee, ik even ga, wat bommetjes ik ga halen. eerst bezig met de bovenkant kijken. Ja, of dan die kan je woud, volgens mij wel kijk over of het hek we- heen kijken. Ja, daarom. Want Kijk voor de auto's staan. hij heeft de geen auto's dubbele staan. wand volgens mij. Daarom, zie ik dan nou veel auto's staan, dan kan die types krijgen. Ik zie hem gewoon dood. Ja, Kun jij mij afzetten daar, Erdal? Oh, je kan Oh, de misschien auto pak- nee, gewoon pakken. Nee, pak de fiets wel. Nee, pak de fiets wel. Dat maakt minder lawaai. Dat maakt minder lawaai natuurlijk. Nou. ja, nou ja, ik vind de fiets net zoveel lawaai maken als een auto. Ja, maar ik zet de fiets even een stukje weg. Oh, zo ja. Ja, met de fiets ben je ook erg snel, jongen. Want ik ging laatst met François dan. En dan waren we zo no time ergens. Aan de andere kant van de map. Oké, ik ben zo terug. Je kan er Ja. achterop zitten. Nee. Nee. Doe wel mee fietsen. Nee. Wie heeft die andere fiets weer gevonden dan? Ik hè. Die Oh. roze. Ja. Paars. Lila. Ja, roze. Maar ja, dat is lila, ja. Niet echt roze. Lila, inderdaad. Zo'n fiets heb ik ook hier voor de deur. Zo'n Olma fiets. Echt zo'n standaard ook. Oh, die John Chef is geen Nederlander. Dat zei die LJ toch? Ja. Ja, maar hij is dus een Deense. Waar staat dat ding De- in Denemarken dan? Ja, dat weet ik Die dus niet. server. Hij zei dat hij in Nederland stond hoor. Hey, maar Ja. stel hè, al die auto's hebben sandwich, wat doen we dan? Want dan weet sandwich ook dat dat bij ons vandaan komt. Oh, nee, maar dan zeg gewoon van luister, doe even ons wat bommetjes. We hebben weer wat mooie spulletjes gevonden. En zeg Ja, gewoon oké. van onze base is helaas leeggehaald. Ja, of ik zo, wou ook weet ik zeggen. veel. Hè? Dan weet hij al van dat ons beest leeg gehad is. Heb ik Oh, maar gezegd. moet je zeggen, we hebben even wat bommetjes nodig, kunnen we weer een autootje halen. En dan schieten we Ja, door de kop heen. Maar Gaan dan moet we je wel eerst, zorgen dat hij al zijn deuren open heeft. Want als hij al zijn deuren open heeft, dan kunnen we ook de spullen pakken, snap je? Maar wat ik wel wat bijzonder vind, nou, hij zegt natuurlijk van ja, ik ken Swan natuurlijk, maar voor hetzelfde geld werken die twee heel lang samen, hè? Ja. Want hij zei ook van ja, want Colox hebben geen zin. Ja, dat is volgens mij ook echt die drifter, die zwerver. Want die hebben we ook nog nooit gezien met hem, toch? Nee, Hij zei altijd, ja nee, dat is een zwerver, die doet maar wat en dit en dat. hij heeft geen vaste base en zo. En in één keer had hij 3 auto's, Ja, precies dat. snap je? Nee, die kwam daar vandaan en die had ik daar Ja, gevonden daarom. langs de weg. Ja, ik Snap zweer je? het je, als daar een paar Impala staan, dan gaan jullie heen rijden voor bommen. En dan schiet ik hem van ver of schiet ik hem dood. Wacht even. Ja, maar hij moet eerst alle deuren open doen. Ja, dan wacht je daarop. Snap Ik je? kan Die toch- dubbele ik kan toch zo deuren. Ik kan zien wat hij open en dicht doet natuurlijk van veraf. Ja, als daar onze auto's staan dan sowieso. Maar je kan ervan uitgaan dat hij die auto's op slot heeft gezet. En dan doe moeten we ik ze op een of andere manier openbreken. Dan zijn er toch ook gewoon sleutels. Dan heeft hij zijn sleutels bij zich waarschijnlijk. Ja, dat wel ja. Dan heeft Ja. hij ze in de zak waarschijnlijk, ja. Dan schiet hij gewoon dood. Oké, dat is onze nieuwe missie. Kijk wat sandwich heeft staan. Anders kun je die verder niet vertrouwen. Maar we pakken nu wel even de oude auto's, jongens. Een paar moet pristine blijven, ja? Nou, best. Nee, is ik gelul. hoef überhaupt geen auto. Dat is gelul, joh. Ik heb wel voor deze auto een speciale key gekregen die niet te hacken is. Als het goed is. Ah, beter. Niet te kraken is. Maar ja, we zullen zien.
I'm almost back in town. Errol. Ging Errol weg? Of even iets wat doen? Nee? Niet dat ik weet. Oh. Ben jij al weg van de basis? Ja, net. Oh, kut. Ik zet mijn fiets gewoon in Olsen neer. Dan ga ik laatst stuk gewoon lopen. Dat zeker. Hoort hij gewoon niet aankomen. Zo zien schiet hij mij neer, weet je wel. Ja. Maar dan weet je Ah, hoe weet ver je, het is. het is mij gewoon... Het kan bijna niet wat hij zegt. Hij zegt, ja, ik heb geen auto dit en dat, maar moet je kijken wat hij allemaal in zijn base heeft staan. Hoe wil je dat elke keer meenemen dan? Ja. Hij heeft wel degelijk wat. Ja, fucking veel zelfs. Ja, En ook spullen die je daarom zeggen niet zomaar even in een tas doet, weet je wel. Dat is best precies. een grote zooi. Waar woont die sandwich dan? Oh, daar je daar. Hier al. vlakbij. Ja. Kun je de deuren dicht doen? Of waar ben je? Oh. Nou, daar is die. Ik denk ook als ik gezegd had van doe mij een landrover en dit en dat, had hij het ook gedaan. Ah, je moet spreken. Ja, dat maakt er niks uit, joh. Nou, we hebben nou 3 auto's hoor. Die ene doet het nou toch, want die hebben we daarheen gezet. Ja, daarom. Ja, moeten we een deur vinden, 2 deuren. Nou, doet hij niks. Nee, ik heb hem gelokt. Nee, hier repareren zeg maar. Oh nee, maar... Huh? Oh. Nee, maar ik moet hem unlocken, dan kan je pas wat doen. Ja, doe eens. Ja, nou kan je als het goed is dingen maken. Moet je hem open doen. Oh ja. Oh, wat doe jij nou? Toen was die Die ook raam eruit. die blowtorch op of zo. Nee, Oh, die kan ook wel leuk zijn, ja. nee, hij zit nog in. Wat zat het Oh. dan? Oké. Nee, hij moet nog een keer kunnen. Ja, maar hij doet niks. Oh, er zit er te weinig in. Ah, ja. Als er een klein stukje in zit, dan moet er een... beetje inderdaad. Ja. Kerel, deze is gewoon weer helemaal pristine, deze auto. Alleen de onderdelen niet. Hebben we nog een blowtorch? Nee. Oh, ik moet heel eventjes die dingen maken. Eén wiel. Jawel, hebben we nog hier. Zeker, ik neem wel mee. Even kijken, waar is dat ding? Hier in de hands. Repair. Oh, dat Ja, was goed ik heb kapot. auto's gevonden, man. Ja? Ja, Flikker hij is op. hij is in Olsen staan. Ik weet niet Ja? wat voor auto het is, ik kan er net niet doorheen kijken. Oké, dan gaan we erheen. Ja, daar gaan we er sowieso heen. Hebben we nog een lockpick? Ja, heb ik. Ga ik Ja, die zat- meenemen. oh, de groene, nee, die zat de groene... ADA. Nee, de ADA zat hier, man. Oh, de ADA. Oh, Ja, die zat dat hier. is uit. Ja, we zeiden ook wel dat hij niet wist waar die stond, hè? Ja, Maar dat die wel hebben, één. hebben ze Maar we hebben één opgehaald. auto niet. We hebben in ieder geval één auto gevonden. Nee, Errol, laat die staan. We nemen de Gaan we met de ziekenwagen bus? mee. Oké. Ja, want dan kunnen we veel meer in laden. Oh, wacht even. Ik zet deze wel op slot. Dan kunnen ze hem ook niet meestelen. Oh, hier Je moet, bent nog niet bij hem op de base. Hier moet even een ding in, pik. Ik ben niet bij hem op de Sparkplug. beek. Nee. Sparkplug, ja. Ik ga helemaal terug toch voor die sparkplug.
Ja? Ik had gewoon een pristine in mijn dingen zitten. Oh nee joh. Lekker is dat altijd. Ik had een box of nails heb ik daar in jouw dingen bij gelegd. Ah, top. Nou, ik zie nou Even- wel die truck staan. Ja, ik weet het niet. Ik denk niet dat hij het... ik weet het niet. Ja. Of ze Geen moeten het ergens Defender. anders hebben. Ik zie nu momenteel alleen maar een truck en een gele Defender staan, man. Nee, dan is het sowieso niet bij hem. Dat heeft geen zin. Oh, en nou ga ik echt even een peukje roken hoor. Ik ben zo terug. Gaan jullie even bedenken wat we gaan doen? Nog een witte auto. Staat er. Een witte? Ja, dat is een Impala. Had hij al een Impala. Ja, hij had een witte Impala. Ook een pristine one. Ja, ik ben zo terug. Ja. Jo. Ik ga bij hem langs, fuck it. Sandwich, are you there? Hello? Anybody home? Sandwich. Sandwich, are you here, man? Maar weinig respons. Ik kan niet zien of hij nog meer auto's heeft staan, man. Ja, toch wel. Heel smal doorgangetje. Ja, toch wel? Gaat die al Nou, hij is niet staan, nee. Een groene fiets heeft hij nog staan. Nou, hij is niet staan, man. Dus even kijken in Olsjas, misschien daar staan de auto's. You never know, hè? Mhm.
Ja, één heb ik sowieso gevonden, één auto. Dat is die groene ADA-geval ding. Mooi. Mooi. Weet je hoe dom is hij? Zal hij ze hier neerzetten? Vraag ik me af. Hij is ook niet achterlijk, toch? Of wel? Yo, Yo. wat gaan we doen? Ja, geen idee man. Ik ben aan het kijken in de Olshow misschien naar die auto's vind. Nog meer, maar... Waar is Ja, alleen maar Errol? die groene... Ik zit in een wagen op je Oh. te wachten, Pik. Nee, Oh, zit je wel op mij te wachten? Nee, de bougie? Ja, die heb ik er al in gedaan. Oh. Oh jongens, zet dat ding uit. Wacht even, als je hem uitzet, dan push ik je even recht. Oh. Oh, stop, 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 stop. Hij zou bijna die achterkant van de dingen raken hier. Wat dan? Van de Impala? Ja. Nee, joh. Ik heb camera. Ja. Piep, piep. PDC, hoe heet dat? Ja, wat ga ik doen? Ik heb geen idee, joh. Gewoon die auto's terughalen. Soms, Ja, maar hebben we wel spullen bij ons om die auto's terug te halen dan? nee. Nou, welke auto's? Ja, die jij daar ziet staan. En dan moeten we een paar radiatoren meenemen, denk ik. En Nee, ik zie Nee, maar... dat- welke... Nee, dat zijn niet auto's van ons. Dat zijn niet de Oh, auto's. zijn die van ons? Ja, dat. Maar Errol, Nee, wij ik gaan ben even even- rijden Ja, naar een plek toe waarvan ik denk dat ze staan. oké. Oh, wacht even. Moeten we op jou wachten, Niels? Ja, waar ga je heen? En we kunnen hem daar oppikken, laat die fiets maar saaien. Hé, maar dit kan helemaal niet, Pik. Wat? Deze bus komt met 2 mensen in. Je kan Echt? niet achterin zitten. Kan dat dan? Even kijken. Even kijken of dat kan. Ja, dat Open. moet wel kunnen, jawel. Open. Push. Nee, ik kan hier geen get in doen. Dus echt alleen... Nou, is dat dan weer iets triest. Hey, ik zit in de bus nu. Hier, get in. Oh, hier. Ja. Oh, Ah. dat kan dus wel. Ja. Je moet Dik. er echt inlopen. Ja, eerst inlopen en dan... Waar denk jij dat Oh. die is dan? Weet je nog die base waar wij die Land Rover hebben gestolen? Ik denk dat ze daar staan, man. Dat hun ze terug hebben gehaald. Want hun zijn de enige actieve af toen nog. Links of rechts, Pik? Mm. Ik moet even kijken op de map waar het was. Nee, rechts. Eh, Of naar de terug. andere dit kant. was... Dit was... Ja, dat is een goeie. Waar was dat? Dit... Nee, je moet naar links. Want het was vlakbij... Was vlakbij Mike. Magic Mike volgens mij. Zeg ik dat Dat is goed? dan- Dat is dan toch... Er was... Ja, er was bij Severograd in de Kova. buurt. bij Kalino Kova, toch? Kalinovka? Sorry. Ja, Petrovka. in ieder geval- Novaya Petrovka bedoel je? Nee, dit was bij Kvotsno in de buurt. Kvotsno. Oh ja, daar. Kvotsno. Volgens mij was dat wordt- daar was ook die kerk en dan moest je verder naar Ja, moet beneden. hier naar boven en dan links en dan rechts, zie je dat? En dan kom je. Oké. Ja, het is aan de rechterkant van Devil's Castle.
Dat is in ieder geval daar, ja. Maar dan kan ik even kijken of ik beter nog anders kan rijden, wat sneller is. Het ding is... Oh nee, hier Pek, je moet via hier rijden. Ja, je rijdt wel goed, je rijdt wel goed. Dan moeten we zo meteen links. Ja. Waar ging je heen dan? Jou ophalen. Oh, grapje. Waar ben jij nu? Osja. Ken je... Olsja? Bij Sandwich, oké. Nou, net voor sandwich. Ik ben een Osja zelf. Ken jij naar Krasnostaf rijden? Naar die airstrip, daar zo in de buurt? Fietsen bedoel je? Ja, kan. Ja? Want dan zijn we ongeveer even snel daar, denk ik. Hier moet je links, Errol. Oh nee, iets verder, sorry. Anders krijg ik zo'n kutbund door. Oh nee, Nee, eentje verder. ja, eentje verder, ja. Grote weg. Ja, Transport. ja bij die trein dingen inderdaad. Oh, misschien kun je beter daarheen komen, Niels. Waar die trainspan altijd bij ons is. Hier wachten. Nee, nog iets verder doorrijden naar die... Nee, ga maar gewoon naar die airstrip. Dat is sneller voor jou, Niels. Best samen. Vlak bij die airstrip, laat ik het zo zeggen. Waar die grote weg komt, zeg maar, richting Krasnostaf. Daar moet je eigenlijk heen komen, die grote weg. Oh ja. Onder de airstrip. Ja. Ik ga een ziek ophalen, Niels. Gebroken been. Heb je gebroken been? Nee. Oh, Hierin, hè. hier naar links, ja. Dat is zo blij dat het ook werkt. Ja. Ik heb nu al zin in die pizza uit die oven. Ja, hè? Ja, dat zijn de verschillen. Ja, ik had er ook al onderzoek naar gedaan. Oh, dat we het best een beetje kunnen doen. Je hebt bij de Decathlon daarnaast zo'n pizza tent. Ja. Bij pizza's eten. Die hebben allemaal Bij de van, Decathlon? ja, daarnaast. Bij de Rijn. Echt? Weet je wel, ja. Dat Daar is kan je heel best niet. goed pizza eten trouwens. Met de kinderen. Aan de linkerkant, of Ja. niet? Nou, die hebben allemaal van Oh. zulke ovens. Oh. Alleen die gasten, toen wij daar dan gingen, niet iedereen wist hoe dat te werk gaat. Weet je wel. Daar maar een paar Ja. die echt wisten hoe zo'n oven. Maar die pizza's waren lekker beter. Ja, die hebben een Ga je andere doen dan? smaak, hè? Hè? Wat gaan jullie doen dan? Wel, Bij de ouders van Erdal zo'n oven in de tuin oh, maken. ja. Nou, Zo'n stenen pizza oven. Ja. ja, zo'n pizzaret-achtig iets. Zo'n ronde ding. Ja, echt steenoven. Stenen oven. Ja. Ik heb wel op Amazon gekeken, pik, van die onderdelen of spullen, weet je wel, dat je de pizza erin en eruit kan halen. Nou Ja. ja. Dat is wel leuk. Hey Daniel, Horen jullie ons? Ja. die, Hoor jullie ons? Of hoor je Die ons? ruiten- die ruiten wisselen, Ja. is gewoon gemaakt hè? Ja. Dat was Vandaag, ook ja. van de week nog vragen, ben ik helemaal vergeten. Ja, hebben ze vandaag gedaan. Oh, lekker. Kleine €375. Oh, is? Lekker. Wat voor auto dan? Audi. Quattro. Eindelijk water op. Wat voor auto Even kijken, waar rij jij, Niels? Ik rij nu bijna op de grote weg. Oh, stop. Erdal. Waar op de grote weg? Ja. Hoor je ons? Nee. Met de sirene aan. Nee. Zit jij onder de airstrip of... Ja, ik ben aan het zeggen dat dat wegje afvies van Olsje naar beneden richting die grotere weg. Dat Kom is voor mij fiets al, hij richting. zit achter ons. Hij zit ver achter ons. Dan rijd ik Achterop. fiets gewoon op. Ja, fiets maar naar ons toe.
Ja, hij zit bij de T-splitsing achter ons. Maar krijg je €300? Maar wat voor Audi Nog heb je dan? ja, Waarom is het lekker. zo duur? A4 heb ik. A4. Ja, omdat het een Audi is, hè. Die onderdelen van Audi zijn zo duur, jongen, altijd. Ze hebben gewoon die onderdelen gepakt. Ja, best. Mm. 3 betalen. Ik zeg, ja. Dat gebeuren, hè? Oh Ja. ja, ik zie jullie al. Sla Ik dan zei maar toch, je neer. moet gewoon echt bij de Audi dealer laten doen. Oh, nee. Ja, Ja. die hadden pas eind juni pas tijd of zo. Oh, wij het nu laten doen dan? Bij Bosch Car Service. Peter Leboeuf. Oh, Peter? Patrickje. En moet ik kan de eerst fiets- instappen? Je moet kan de hier fiets die deur achterin open doen. Ja, dus kun je Ja, die die fiets. fiets pas achterin. Blij. Hoe komt Ah, het gaat erin? op het dak. Nee, Moet via de hier- zijdeur. Hier de deur open aan de zijkant. Dan moet je daar echt heen klimmen. En dan moet je er even in gaan en dan zie je op een gegeven moment Nee. Nee, niet erop klimmen. get in. Ja, ja. de deur dicht doen. Yo. Hoppa, zit hij. Het ziet er echt blij uit. En dan kijk je best wel met veel mensen. Moet je eens kijken die banken allemaal. Oh, ja. Nou, je moet 5 manken erin. Ja. 5 leuten. Ja, dit heb je ook met Arma, zo van die busjes. Dat is lach joh, dan Oh. ga je ambush, ga je zo opwachten, dan zie je een stuk of 10 man erin zitten. Dan knal je ze allemaal boven. Ja, maar Arma is echt gewoon partij tegen partij, toch? Ik heb gisteren allemaal gekocht. Ja, ik hoorde het, ja. Ja. Door afzetten Erdal. Ja, Heeft zei aandelen het in, al, we gaan er niet heeft boven. aandelen in Arma. Heb je mij niet gezegd, joh? Ik denk, dat mag het, hè? hij maakt een grapje dat hij gaat halen. Ja. Dat moet geen Arma halen. Grootste fout wat ik ooit gedaan heb. Nou, ik vond het al pijnlijk dat ik hem toen kreeg. Ja, hij was zo goedkoop, ik dacht, dat kan het nou niet laten liggen. Nee, maar hij is best wel vet hoor. Ja, die graphics jongen, dat is gewoon niet normaal. Dat is alles Ik had gewoon- toen die filmpjes gekeken van als ze echt zeg maar tegen elkaar gaan, jongen. Dat ziet er zo vet uit. Ja, moet je maar die eens wagens zoeken, achter zo'n elkaar rijden, zoiets. realistisch, service. Ja. Ik heb een keer op een Franse server kwam ik erop. Niemand sprak Engels, één persoon maar. Dus die ging mij alles uitleggen. Hij zei, ja ik hoop wel dat je terugkomt, want ik leg je nu alles uit. En hij legde alles uit. Nou zijn we een uur verder. Ja. Alle kleren en zo aan, weet je wel, wat bij hun hoort. En hij zegt, ga hier maar staan. En er staat gewoon een kerel, Daniel, die staat daar gewoon de hele dag. Hè. Die wordt dan afgewisseld. Die staat in zo'n hok. Ja. Alsof in het echt staat hij in zo'n hok. En dan moet, als auto's voorbij komen, dan moet hij controleren. Nee joh. Ja, dat is jouw taak. Dan staat hij dan de hele dag erin. En dan moet jij dan gaan Dat is doen. niet normaal, joh. Nee, ik werd hoe noem je dat? Deported. Dus we moesten ergens gaan staan. En zodra er meer dan 5 man daar stonden, dan kwam er een Oh, dan moet je generaal erop aan. uit. Ja, dan Nou. ging je erop uit. Dan word je opgehaald, afgezet. Maar echt heel realistisch allemaal. Heel serieus. Dat is echt vet. Ja, die gevechten die ik zag in die filmpjes waren sowieso vet. Nou, wat wel gek is, zie je van die viezerekken die gaan in die boompjes staan. En dan zie je ze niet. En dan gaan ze daaruit lopen neerschieten, gek. Prap! Gekke gek. Ja, ik heb wel leuk. Ik heb een tijdje alleen Arma gespeeld. In plaats van DayZ, weet je wel. Dat heeft geen zin meer in DayZ. Ja,
leuke momenten meegemaakt. Gewoon met 100 man op de server. Ja, ze dingen overnemen. Rij wel goed, ik weet niet waar ik heen rijd. hè. Ja, je rijdt goed. Zometeen wordt dit zo'n spelletje over en weer. Elke keer weer de auto terughalen van de base. Niels is stil, hij baalt van wat die arm heeft. Ja. Ja, we moeten hier zo naar rechts. Hier in de roodblok moeten we naar rechts. Oh, hoor je dat? Eten! Maar we hebben hem weggejaagd, denk ik. Wie rent er nou weg? Oh ja. Kijk, hè. Waar is die? Ah, jammer. Kom jong, zit in de auto en rij. Ja, dat was, dat krijg je heel veel vision steek. Jammer. Jammet. Zij lammet. We hebben een rauwe kip. Zo. Vies was dat of niet? Net op de barbecue gelegd. Ja jongen, godverdamme. Nee jongen, is goed, geef me hier. Kerel, Rauwe kip. dat was tussen ons huis in toch? Op dat pleintje achter ons toch? Nee, dat was Bij bij Wolfgang bij Wolfgang daarnaast, in toch? de tuin gewoon, achter. Ja, maar we deden daar bij die put even barbecue. Ja, een toch? stukje iets verderop inderdaad. Kerel, ja jongen, godverdamme jongen. Vies dat. En dat steegje was dat, joh. Waar je Oh. Maar weet je nog dat we een keer op winkelcentrum liepen? Toen hij die slagen nog bij ons zitten. Jazeker. En, Dat die rauwe frikandellen ging halen, of wat was dat? Rauwe worst of zo. Hij jat zo die gulden van Daniel. Hoor Ja, je van dat? Corky. Hij Ja. had zo'n rauwe worst, ja. En die eet hij zo naar binnen op. Ja jongen. Inhoud, weet je wel? Jup, had hij zo die darm in de Jazeker. hand. Viezerik jongen. Oh, Echt vies het. rauwend. Rauwdauwend. Oké, wat ik een lek. Goed pakken maken. Hier naar rechts. Oh ja, wat hij zei, die Vlad, is dat bijna alle fracties die er waren, wachten op de nieuwe update voordat ze weer hier gaan spelen. Ze spelen ondertussen op andere servers Ja, en ze dat- spelen ook deze als ze weer terugkomen. Want ze hadden het een beetje gehad met wat er allemaal gebeurde. ja, snap ik, als je niet lekker kan spelen. Geen zin of wel. Nee, precies. Zometeen moet je naar links. Hier zo bij die witte ding daar zo. Dat is een hele harde bocht naar links. Dan krijg jij ook nog een mee. En dan is het... Kijk, hier is wel een basis. Hier rechts volgens mij. Nee, niet hier. Nee, iets verder doorrijden, sorry. Ja, maar jij zei dat bij die golf ging er zo'n lampje aan, hè? Ik zag dat niet. Lampje? Ja, als je de shift indrukt of zo, Ja, ging er zo'n rood lampje de aan. turbo. Ja, dat zag Nee, ik. zo'n witte. Dan zag je zo'n... Een keer zitten kijken misschien. Ja, trouwens, de zon scheen er ook op. Maar dat ding reed wel fijn hoor, die golf. Ja, zeker. Ik denk dat dat de fijnste auto is die hierheen rijdt. Enige nadeel is, hij remt heel slecht. Deze ook. Nou, deze Ah, auto niet is zo ik denk slecht dat als de die Ada. Hummer, toch?
De Hummer, nou nee, ja. Die Hummer was ook wel kut met remmen, maar die was wel echt stabiel op de weg, man. Ja, die kon je ook goed offroaden. Gewoon door het bos heen. Daar was die wel te maken. Ja. Even kijken, dan moeten we hier zo naar rechts. Even kijken. 3, 2, 1. Hier zo naar boven. Waar gaan wij heen, joh? Ja, goede vraag. Even naar base. To the base. En dan hier rechts naar boven. Hier. Hier? Ja, hier zit die ene base. Zie je dat? De deuren zitten dicht. Mensen zijn weer online. Oh, deze base. Ja, hier hebben we toen die zwarte impala en de landrover teruggehaald. Klopt, ja. We're coming back. Zie je, ze hebben alles weer Maar opgebouwd. dat zijn zombies, dus ze zijn hier. Ja. Moeten we even langs rijden? Oh, er is wel een briefje open. Hallo? Hallo? Hallo guys. Are you home? Are you home? Kijk hier, ze hebben alles veel beter gevoerd. Ja. Hallo guys. Hallo guys. Oh. Zie je meer. Oh shit. Nice. Hallo guys. Ah, I'm gonna read the sign. I hope they are home. Hello guys. There's no bell. Joe. Hallo, fellas. Oh, hier staat de auto. Wat voor Car een? tent. Karten. Wit auto. Witte Impala. Ja, dat is de witte Impala, ja. Nee, Nee, dat is geen Impala, maat. Nee. Het is een, Dat is een ADA, die witte. Die hebben ze opgehaald bij Mike. Ja. Hoe kreeg je die los? Zo'n kwart aan. Ja, goede vraag. Toggle opening. Hier, hoppa. Wat? Ik zit er al in. Ik kan gewoon mee jatten. Wat Ja, heb we moeten je alleen nodig? batterij hebben. Ik krijg Ja? geen batterij bij me. Ah, dat meen je niet. Waarom dan niet? Ja. Rick? Ja, dat zei ik net. We moeten eigenlijk spullen meenemen. er ligt Hebben we niet binnen. gedaan. Dit is die auto die bij Mike stond. Oh, Guys. ik haal net die batterij bij mij, doe ik bij de dingen erin, in die kast. Hallo? Nee, joh. Hallo guys. Devil Castle, oké. Zal ik even heen en Ieder die weer in de chat. Ja, dat kan. met de fiets? Nee, joh, dat duurt te lang. Man. Wat voor dingen heb jij? Hoeveel bommen heb je bij Ik dan? zeg je eerlijk, dit is, hun hebben die basis overgenomen, denk ik, jongen. Dit is die LJ die dat gedaan heeft, denk ik. Ja? Ja, Kan niet misschien wel, ja. Zal ik even heen en weer, Pik? Even kijken. Ja, maar dan hebben we een ADA. Maar we hebben ook gewoon die bommen hier bij ons. Dus we kunnen gewoon de voordeur openblazen. Ja, Blaas deze open dan, die hier zit. Nee, Dus dat kan we niet. met- Oh ja, die wel, ja. Ja. Maar ik, oh ja, dat kan wel. Maar deze kan je weghalen met een mes, hè, als het goed is. Nee, met een schroevendraaier, maar alleen van binnen. Oh. Iemand moet eigenlijk een beetje verderop gaan staan. En dan? Oh, En dan, kijken. Ja, kijken ik of, heb, ik heb night vision scope. Oh mooi. ik denk wel dat er iemand is. Of anders iemand zo meteen online komt. Zie, ik wist het, jongen. Die vieze rekken, jongen. Hun hebben gewoon de auto teruggestolen. Maar Ik zie een auto staan, hè, daar binnen niet. Maar dan nog zit je moet deze deur hebben, wil je de auto halen, want er zit een dubbele deur in. Hier zit een deur en dan de auto is ook weer een deur. Errol, Ja, ken je die ambulances naar deze kant rijden? ik ben nou helemaal in de bosjes gelopen, Pik. Maar doe ik wel. Oh, Ja, Niels staat erbij. Waar wil je hem hebben? aan de andere kant van het ding.
Heeft iemand een rangefinder bij zich? Toevallig? Kijk. Nee, ik niet. Oh, stop! Oh. Stop maar. Ja. Oh. Zend maar uit. Oh. Dat is wel een auto binnen 100%. Ja. Ik weet niet wat voor auto het is. Oh, we halen die prikkeldraad weg. Hij kan even binnenuit, hè? Ja. Nou, blaas die tyfusdeur maar eruit dan. Proberen. Ik weet niet hoeveel bommen je bij je hebt, maar... Ja, ik heb er 4,5 bij me, denk ik. Van die gele Nou. bommen. Ja. Van die claymores. Nou hier, zet maar hier neer. Ik sta hier van een afstand. Ja, kan ik hier, wel raken. hier zit de deur. Hier kun je gelijk de auto eruit rijden aan deze kant. Maar waar het mij om gaat is... we zullen wel te weinig bommen hebben. En hun hebben sowieso... Meerdere deuren, hè? Waarschijnlijk. Ja, nee, hier kun je de auto zo eruit rijden. Maar dan moeten we spullen hebben. Want hun hebben sowieso alles eruit liggen. Ja, dat bedoel ik. Snap je? Maar Geen dan weten we... radiator. Maar dan weet je toch of u ook naar binnen komen, ja of nee. We kunnen wel iets wel op en neer rijden, dus dan rijden ze met Jan Kit op en neer. Ja, dat wel. Maar als we hem nou opblazen en hun komen online, dan hebben we er geen bommen meer. Maken ze de deurtje snel. Ja, Maar ik blaas hem wel op. Maakt me niks uit. Het is toch het einde van de shit. daarom. Pas op hè, dat je niet in die prikkeldraad. Ja. Oh. Anders. Weet je de beste plek waar je zo'n ding moet plaatsen? Ik denk dicht bij, Bij de pol? denk Of ik. juist niet? Ja, dat is een goede vraag. Ja. Ik zou denken van wel, toch? Oh. Je hebt jezelf gekut. Bandage het. Ja. Nou ja, ik blaas gewoon. Ik zet gewoon neer en dan zien we zelf wel. Ja? Kijk, waar ligt hij dan? Kijk uit hoor. Ik blaas hem op hè. Oh, ja, doe 3, Helemaal. 2, 1. Oh, lekker. Ja, wat deed je, dat is de vraag. Ja, dan gaan we naar Valt wel kijken. iets. Dus, niks, hij is nog helemaal groen. Echt? Ja. Verdammt. Ja, laat maar dan wordt het toch niet. Nee, we kunnen heen en weer reizen voor die ADA. We hebben in ieder geval de ADA. Ja. Maar deze dus niet opblazen meer? Zonde, dan zijn we één gewoon kwijt voor niks. Nou goed, je weet, je kunt proberen, maar nu weet je in ieder geval sowieso dat het niet gelukt. Nee, en ze hebben geleerd dat hier nou een stalen deur in zit. Daarna zit nog direct weer een deur. Naar binnen en ook richting de auto's zit nog een deur. Nee, maar dit is de uitgang van de auto, Spik. Hier heb je ook ingang van auto's. Hier. Ja, ja. Maar hier achter deze deur staat precies een auto. Snap je? Achter deze. Ik denk, maar hoe zie je... Oh ja, hij is groen. Ja. Ja, maar bij de wel eerste goed wil ik nog ook wel. niks zeggen. Hè. Misschien bij de tweede dat die dan geel wordt. Oké. Net wat je zei, het is toch einde van shit joh. Bedoel je? Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
Nee. Nee, het doet helemaal niks. Ja, wil je je aarde gaan ophalen? Dan moeten we eventjes heen en weer rijden. Niels, moet je morgen niet werken? Nee. Lekker, hè? Wat levert die jongen, hè? Morgen Kijk, is mij jullie altijd- vrij, hè? altijd Dus, vrij. eens in de 5 dagen, eens in de 5 jaar, toch? Oh, zo. En dat is In dit alles jaar. vrij. Gaan jullie maar, dan wacht ik hier wel. Voor het geval Nee, ja, dat, ik zat te wachten op jou. Ik zat in die auto te wachten, jongen. oh, Ik wou even een speukje gaan roken. oh, iemand moet rijden. Dus. Ja. Oh, Ja, of we kunnen ook gaan kijken bij Mike in de building. Kijken wat daar is. Heb ook al alles weggehaald, hè. Ah, dat is echt ellende. Echt ellende. oh, we hebben geen lampen. Oh nee, dat meen je niet. Wacht even, ik stap even uit. Ik kijk even of ik wat in de tas heb. Alleen dit Je dan. moet ook even roken. Hier heb ik. Ja, moet ik het Ja. met dit doen? Oké. Nou, ik ben zo terug. Ik ga ook even snel naar de wc. Ja, ik weet niet waar ik heen moet. Wat dan weer? Nou, jongens. Oh ja. Kan het dan? Heb jij nog een sparkplug dan?
Yeah, we have a problem. A broken spark plug. Ewa, Erdal. Je hebt ons gewoon opgesloten. Wat zeg je? Je hebt ons gewoon opgesloten. Nee, ik lig dood op de grond. Kijk. Wat dan? Nee, grapje. Maar de sparkplug is naar de kloten. Meen je? Ja. Ik krijg de Ah. pop of de bult af en opeens sloeg die af. Oh. Maar misschien dat Daan eentje op zak heeft. Anders moeten we terugfietsen, denk ik. Ik heb er sowieso niet eentje op zak, man. Daniel! Hop, screenshot. Oh, Niels, wacht eens. Ik ga zo voor die auto staan. Als jij dan een screenshot voor mij kan maken, dan kan ik dat als thumbnail gebruiken. Nou? Dat moet ik. Nog even. Dat doet hij niet, man. Screenshots maken. F12. Ja, dat weet ik. Ja. Even kijken wat hij doet. Nog even. Waar komt hij ook weer te staan? In jouw Steam map ergens.
Daniel doet. Oh kom, het regent. Niks vinden man. Screenshots. Ja, hier. Nou, hij ziet niks man. Je bedoelt, je weet niet waar ze terechtkomen? Ik zit nou in screenshots te kijken, maar hij vindt niks. Yo, daar ben ik weer. Sorry, ik moest even schijten. Oh, oké. Hé, maar de sparkplug is naar de kloten. Dat meen je niet. Ja. Ik denk dat ik Hoe dat dan? toen ik naar beneden uitrolde, misschien dat die in een te lage versnelling stond. Oh. Anders weet ik het ook niet. Hij er een bij? Eh, Zo, anders moet ze terugfietsen. nee. Oh. Oh, Ja, ik fiets wel terug aan. ellende. Is me nou niet aan. Hij zegt screenshot opgenomen. Kerel, wij zijn ook dom hè. We hebben nog al die spullen in die auto liggen. We hebben er niet even uitgehaald. Deze ja. Ja. Ook nog. Hij vindt ze niet meer. Echt heel slecht voorbereid. Zo, Laten we het daarop houden. Ja. Get in. Ja, dan moeten we... Ah ja, hier kan wel. Kan wel. Een screenshot. Wacht. Ja, wacht. Wat, hij wel een... Nee, nee, nee. Oh, Nou, kerels. Tot straks. jij gaat fietsen? Ja, ik weet dat niet goed zo erbij, maar Oh, dan loop ik even naar Saverograd. Ga ik even kijken... misschien vind je daar een Een sparkplug of... Loop je mee, Niels? Nee, ik zal het doen. Maar ik los ook uit man, ik wacht hier wel. Oh. Loop ik wel even naar Saverograd. Al een beetje gat deze server man. Ik weet daar nog geen hol uitgevoerd. Oh, ik loop de verkeerde kant op. Huh? Ik heb echt heel de avond nog geen hol uitgevoerd. Oh ja, joh. Maak je druk. Ik maak me niet druk. Ik maak niet druk. Laat ze gaan, laat ze praten. Wat een ander ook zegt, wat een ander ook doet. Ah, nee hè. Wat? Oh, ik had het geluid nog zwak aan, daarom. Ik word aangevallen en ik hoor het gewoon niet. Klierelaïs. Ja, ik ga uitloggen. Heel wat weet je maar. Is goed, Piem. Oh, gast, man. Morgen uit in de APK. Oh, wel lekker. Ja. Hij je beter gelijk kunnen doen daar bij die Bosch Car Service. Stond hij er toch? Ja, maar dan moet ik uitschudden. Die blijft niet altijd wat. Ik ken nog te regenen. Ja, ik ben zeker nat. Nou, boys, rustig aan. Yo, kan Ja, slaap lekker, Piem. Rustig aan. Gaan we even andere servers zoeken, hè? Huh? Gaan we even andere servers zoeken, hè? Ja. Hey Niels. Ja? Jij laat toch altijd de computer aanstaan? Ja. Waarom ga je niet gewoon in die auto zitten? En dan rijden wij zo meteen terug naar de base. Oh, Dan ben je in ieder geval op de Ja, basis. ik, nee, En ik weet dan- niet hoe nee, maar hij logt ook uit na inactiviteit dat ik uitlog. Ik weet niet dat ik uitlog. Oh ja, dat is waar. Nog die midden op de weg uit. Ja, Hoppa. kom mijn schaal eruit, ben ik weer dood, weet je wel. Ik dacht, zeker. Nee, dat kan niet gebeuren. Is goed, Oké Pibi. dan man. Yo, kalm Piem. aan. Jojo, slaap lekker. Graag Binnen gerecht. allemaal lering. Over mijn per. Allemaal dan.
Was je nog aan het streamen? Ja. Nee, ik kan Oh. gewoon zingen maakt niet uit liedjes. Als je maar niet echte liedjes afspeelt, dan krijg je een claim. Oh, ja. Maar nazingen mag gewoon. En naspelen met de gitaar of zo. Oh, er wordt geschoten hier. Nee, je niet. Ja. Nee, dat kan niet. Niels. Nee, die auto is hier inderdaad weg. Met de auto. Die ADA, dat is echt de ADA die daar staat. Oh, dan moet je eventjes een accu meenemen. En in mijn kast liggen sparkplugs. Dan moet je er even 3 gewoon even meenemen of zo. Kijken, lijkt zo goed. Yes, sir. Kut zo, maar dan werd hij net geschoten. Ja, dat moet Niels zijn. Ja, maar hij was wel weg, toch? Ja, Discord. Of was die naast jou uitgelogd? Zag je hem echt uitloggen? Nee, dat niet. Nee, precies. Gewoon al horen. Oh. Even kijken hoeveel mensen er online zijn dan. 6. Dan word ik zo meteen afgeknald. Ja, maar dat kap ik meteen. Als ik nou word neergeschoten, pek. Weet je wat ik dan allemaal kwijt ben? Met DMR, mijn... Heb ik nog eentje voor je. Ja, ik heb er ook nog één, maar... Ik wil wel dat die af is bij die gast. Ja, die normale. That's life. That's life. Ik heb honger. Hè? Ik heb honger van die Ja. pillen. Ja, maar dat is ook wel goed. Ja, niet wel eetleuk, maar ik hoop niet dat Ja. het menselijk wordt daarna. Nee, dat hoop ik ook inderdaad niet voor je, man. Tot nu toe Brazier kid. voel ik me nu het Berenzino, hè, zitten wij. Hey. Klopte jij of? Ja, dat was... Oh. Ik ging denk afkloppen. al, wat is Ik zeg, dit? Tot nu toe Oh. voel ik me goed. Ja, jongen. Ik hoop het echt, jongen, dat het allemaal de goede kant op gaat, Pik. Ik heb wel een goed gevoel over deze pillen. Positief. Ja, maar dat is alweer een Dat is wel goed, inderdaad, pluspunt. hè. Ja. Nou, we zullen het over 2 weken zien, denk ik. Ja. Of nee, de 7e moet ik alweer bloed prikken. Dan gaan we ook weer kijken. Ik weet niet waarom. Ik denk voor dit, om even te kijken. Dan zijn we... Even kijken, maandag, dinsdag. Ja, dan zijn we 5 dagen verder. Oh. Oh. Ik word hier aangevallen hier door die motherfuckers. Oh. Ik heb een kapotte voet. Kapotte voet, pijnlijke voet. Maar die Frans had ook niet gereageerd. Oh, je had hem een ritje gestuurd? Ja, maar al best vroeg. Want ga je vanavond ook gamen? Oh, ja, ik weet niet. Ja, je bent aan het streamen. Ja, oké, misschien heb ik het daarmee natuurlijk. Ja, dat zou zomaar kunnen. Volgens mij is dit best een lange stream. Oh nee, ze slaan me dood. Wat? Nee. Oh, kom op. Oh nee. Ik moet bandage. Er komen in één keer superveel op mij af. Ja, ik ben aan het looten, want ik probeer even zo'n sparkplugje te vinden.
Nee, want dan ben ik van niks heen en weer. Ja, dan ben ik wel op basis dan. Ja, Ook, hè. ja, dat wel, maar ik kan niks vinden. Oh, hier zijn garageboxen. Dat is altijd de beste manier om wat te vinden. Ja, hè. meestal ligt ze daar, toch? Ja, Die is verplicht. Linksaf. het nare is, die zie je bijna niet liggen, die dingen. Die zijn klein, ja. Dus ik druk in die box, continu op Vicinity. Moet ik hier weer links. Maar alles maar rechtdoor. Weet je wat ik Oh. helemaal niet, al heel lang niet op deze server heb gezien? Bol ben zo. Ja, Heel lang geleden. dat is inderdaad waar. Ja. Ja, ik word weer aangevallen hier. Hoorde je het of niet? Nee, ik fietste voorbij zo'n zombie. Oh, Oh, verdomd. Ik ga helemaal verkeerd. wat is het? Oh, Het is maar goed dat ik kijk. nou kom op. Erin. Swap. Heugels vullen. Ja, ik heb gewoon zin in friet. Kan dat nou? Oh, Ja, maar heel erg. Dat is niet normaal. Gewoon echt gewoon zo'n drang naar friet. Kan dat dan? kijk is dat hè? Langs de nek wel. Ja. Mag je wel autorijden met die medicijnen die je nou krijgt? Ja, zolang ik de Oh. andere dingen niet bijneem, zoals als ik iets tegen de misselijkheid neem, Ja. dan moet ik wel. Ja. Ik mag eigenlijk helemaal geen auto rijden met die nieuwe medicijnen die ik heb. Maar ja, hoe je... Ja, maar wat? Hij die al. Ja, ja. Oh, Kom maar je moet je dat begonnen. niet doen, pik. Dan raak je echt keihard zwaar problemen als iets gebeurt. Ja, dat wel, maar... Weet je wat Ja. het is? En dan ben ik zo gebonden, joh. Ik kan helemaal niks van. Ja, dat is wel zo. Ja. Nee, helemaal geen sparkplug hier. Tori, kan ik weer helemaal teruglopen. Ik ben helemaal nat. Ik niet. Nee, ik ook niet. Ik ben duim. Nee, helemaal. Ik zie helemaal niks van. Hoe kan dat? Ik fiets de hele tijd in de regen. Ja, dan ben je een soort van beschermd. Kijk hè, Zelfs als je in een auto zit. tussen de druppels door of zo. Oh. Oh, ik moet eventjes een pilletje nemen. Ik heb het koud. Als we moeten volgende week even, als het kan, nog zo lang, gewoon even langs gaan. Ja, bijvoorbeeld ja. Hij is een beetje down ook. Ja, maar dan... Ik was ook down. Ik ben alweer een beetje eruit aan het komen. Ik had dat Maar ook. maar ik kwam ook. Ze wilden weer dat ik aan het werk ging en ik voelde dat Ja, dat gewoon dat niet is- ging, weet je wel. Dat moet je echt niet Ja. doen. Als je voelt van het gaat niet, moet je dat echt niet doen. Dus dan kun je echt niks maken. Toch? Je gezondheid gaat voor, hè. Nee, dat is waar. Anders ga je... Wacht, ik doe even die stream sluiten.